Februari dit jaar komt de onderwijzerie met een advies dat het Frieske basisonderwijs flink op een kop zetten kan. In het rapport schreeuwt de rie dat scholen met minder dan 100 leerlingen de dwarren sluiten moeten. Een groot verschil maar de jedrenwarm, waarbij er een grens van minimaal 23 leerlingen hanteren waard. De oude man wie het wachten op een reactie van staatssecretaris Sander Dekker van Onderwijs. Joet kwam het verlossende woord. Het minimum aantal leerlingen per school gaat net omheeg. Vol met de lietse school een geerwerkje willen ze geld krijgen van de overheid. En als je ziet dat het aantal kleine scholen toeneemt en kleine scholen steeds kleiner worden. En als je realiseert dat kleine scholen relatief kwetsbaar zijn en het moeilijk hebben om de kwaliteit op peil te houden, dan moeten wij voor de toekomst van het onderwijs van onze kinderen nu echt wat doen. Albert Helder van onderwijsgroep 4 is blij met het besluit van de staatssecretaris om van een warm van 100 jaar te zijn. Dat liet ze kwam geerwerkje maat om nog geld te krijgen van het Rijk zal de nedige zwierigheden meebrengen. Maar de onderwijsbestuurder beseft dat er wat gebeuren moet. Ik denk dat we nog gemiddeld bij 50, 6 basisscholen per jaar op dit moment gewoon sluiten zonder beleid. Ik denk dat het mijn beleid uitdaging is om een vitaal bestand te houden. En dan denk ik toch wel dat toch goede regionale plannen er toch in de toekomst minder basisscholen bij zullen in Friesland. Dat zullen we accepteren moeten. En lever het alsjeblieft wel met regie. Dat zo is maar de kwaliteit en het werk in de scholen het voor iedereen makkelijker maakt. Betere geerwerking zou in gewoon gevallen budgetten kunnen dat christelijke en evenbieren scholen met elkaar oparbeiden moeten. Ik denk dat het draagvlak is in de dorpen zelf. En dat te zien binnen onderwijsgroep 4 in middelsegmenten is dat op verschillende plekken al douane. Daar is men mee bezig. Dat als je de mensen zelfs vregen en je hebt uit van kwaliteit, van kindnabijheid, dichtbij, het onderwijs dicht bij de ben horen en identiteit in die trijenslag, dat er in heel soort dorpen nog een heel soort winst te halen is om een vitale school te horen. Want het gaat om lietser wuddende scholen. En dat is vaak wel een probleem wat ouders gauw zien.